Lekker hoor. Chinees restaurant. Italiaanse pizza. Het standbeeld op het Van der Werf Park in Leiden wordt gerestaureerd door de gemeente. Hoorde ik op de radio. Vandaag was echt een warme dag, boven de 25 graden. Dus dan zie je traditiegetrouw dat vooral vrouwen en ook jongeren, jongens, mannen buiten zitten tot laat in de nacht. Genieten van het warme weer. Het is toch wel wat frisjes buiten. Dit is Universitair Sportcentrum in Leiden. Vroeger heb ik hier nog getennist. En deze complexen voor studenten waren er toen nog niet. Het is allemaal recentelijk gebouwd. Althans de afgelopen jaren. Ik zie het voor het eerst. Vandaag gaan we de nieuwe. Er is nog steeds kermis gaande in mijn dorp. 11 uur in de avond, nacht. Gezellig hoor. Kijk al die lichten dan. Al die attracties. De mist, everything. Het is gesloten, maar er zijn nog steeds mensen. Volgens mij is het nog steeds open. Wojo, ik ga zo meteen een kijkje nemen. Dat is de Brink, letterlijk op loopafstand van mijn huis en waar ik ook de ochtendkrantenwijk doe. Een kermis. Deze hele week hebben we oranjefeesten in Noordwijkerhout. Dus kermis ook. Deze kermis is ook in het kader van oranjefeesten. Het is tot en met vrijdag. Ik ga even een kijkje nemen. Gezellig. Ook de mist. Zie je al vanaf hier. De lichten. De muziek. Gezellig hoor. Onze wijkagent. De fiets. Hij houdt ook toezicht. Dat is ook een andere app die ik zag op de motor. Mooi. Die attractie is echt hoog. Daar wil ik wel in. Ik weet niet of het nu open is. Ik ben net klaar met werken in Leiden. Bezocht, voor thuis bezocht. Goeie bedrijf. Ik heb mensen ontmoet. Ze gaven mij high five en de box omdat ze mij herkenden. In McDonald's en overal. Ik heb de nieuwe McFlurry Celebrations uitgeprobeerd. Die was ook best lekker. En nu ga ik een kijkje nemen bij de lokale kermis. Brouwers gebak. Mooi hoor. Cullen Coat. Allemaal snoep. Dit lijkt gewoon op een paradijs voor kinderen, zeg maar. Wereldse paradijs. Charlie and the Chocolate Factory. Zo voel je. Een kleine pretpark. Eerlijk is eerlijk, het is gewoon een kleine mini pretpark in mijn dorp. Ik wil daar ook wel in. Sommige attracties zijn nog open en sommige zijn dicht. Mooi hoor. Van Villa. Kijk al die lichten, verlichting dan. Botsautootjes, alles heb je. Stem zo vooral. Mensen die mij herkennen. De kleuren vind ik echt mooi. Rood, blauw, roze. Je hebt een hele bakkerij hier. Huis. Pannenkoekenhuis en koffertjes die uit de grot stappen. Een hele café. Wauw. Ik ga het uitproberen een keertje. Lekker hoor. Ik kom wel morgenmiddag of zo als ik tijd heb. Ik moet werken helaas. Als ik tijd heb, vorig jaar of twee jaar terug had ik in die bordautootjes gezeten. Was wel leuk. Was net na corona. Een jaar na corona. Zo, dat is grote speelgoed. Ik wil je winnen. Wow, super groot. Gezellig hoor. Ik
knijper, grijpdingetjes. Ook astaghfirullah, haram. Haha, is wel leuk hoor. Gezellig. Check die slangen dan. Gevaarlijk. Gevaarlijk slangen. Kijk die tong dan. En zo bijten. Dan kun je allemaal winnen. Morgen als alles open is, kom ik nog een keer langs. Nu zijn de dingen nog dicht. Je kan wel een wandeling maken en genieten van het uitzicht en zo. Maar je kan niet in alle attracties zitten en zo. Palace, kijk, Oranje Vereniging. SO naar Oranje Vereniging. Door hen is het georganiseerd. Ze deden ze. Oranje Vereniging georganiseerd. Daarom draag ik ook heel toevallig een oranje shirt. Nou, het was leuk mensen. Even een korte rondleiding. Ik zie en hoor dat er hier blijkbaar ook feest is. In het centrum van mijn dorp. Vlakbij mijn huis. Check die kat dan. Die poes. Het is een beetje donker. Maar bij de Witte Kerk. In die cafés is het blijkbaar ook feest. Ik hoor het en ik zie het. We gaan er even langs. Kijk al die verlichting dan. Ziet er mooi uit. Zo in de avond. Terrassen zijn nog open. Gezellig. Oh joh, volgens mij is er gewoon een heuse concert gaande. Ja, het is een hele optreden. Veel mensen. Dat was vorig jaar ook zo. Voordat ik naar Afghanistan ging. Een kijkje nemen. Hey, alles goed. Wie zijn dit? Ik ken die hele artiest niet. Ik weet niet wie dat is. Lokale poes dan, die ligt te slapen hier.